Piets, ik begrijp dat dit is de absolute topwijn van Spanje, maar misschien wel van de wereld. Ja, Harry, goedemorgen. Ja, Marqués de Murrieta, Spanje, Rioja, vlakbij Logroño. Je ruikt de wijn als je het glas daar neerzet. Zo. Ja, ja, zeker. Ja. Nou, kijk, dit wijnhuis, ik heb het al vaker met je meegenomen. Het is 300 hectare. Het is in Rioja, Logroño. En hun basiswijn is de basis Marqués de Murrieta. Die heb ik al vaker bij jou laten zien. Hè. Die is nu 17,95. Vorig jaar had ik de Castillo y Gay Gran Reserva Especial bij me. Die werd een week daarna verkoos tot beste rode wijn van de wereld. Dus echt het beste. Dus dan weet je niet wat er gebeurt. Dan is een run van alle winststreken op die wijn. En Vincent Dalmau, de eigenaar van Marqués de Murrieta, een wijnhuis van 1887 al, dat is al heel oud. En zij zeggen altijd, je moet blijven veranderen, wil je hetzelfde blijven. Dus ook in de wijnstijl. En wat hebben ze gedaan? Vincent Dalmau heeft aan één van de wijnen heeft hij zijn naam verbonden. Dat is de Dalmau. En dat is de wijn waarvan jij al zegt, ik ruik hem al, ik proef hem al. Hij komt al bij me binnen. En dat is voor mij echt, ja, al een beetje vooruitblikkend, zeg maar, de wijn van de toekomst. En waarom? Het is de meest geconcentreerde rode wijn die ze maken. Het is 80% Tempranillo met 20% Cabernet Sauvignon. En dat zijn de meest rijpe druiven. Het komt van slechts 9 hectare grond. En het is echt zo fantastisch top. En een beperkt aantal flessen heeft hij maar, hè? Ja, ze maken slechts 20.000 flessen, iets minder nog per jaar van die wijn. En 2017 hebben we nu goed beschikbaar. Wat kost die wijn? Die kost €75 per fles. Per fles? Ja. En vorig jaar die van 100, die was een week later 200. Ja, die is nu 195, dat is dit. De witte die ze maken, 100 parkenpunten, die is 7,95. Maar vertel eens verder. Maar de Dalmau die we nu drinken, die is €75 per fles. En iets heel bijzonders wat ze hebben nagelaten. De 2015 oogst, dat is compleet opgekocht door Emirates. De vliegtuigmaatschappij. Ja, die schonken het alleen maar in de first class. Maar wat hebben ze gedaan op mijn verzoek? Ze hebben 120 flessen achtergehouden op het wijnhuis. En daarvan heb ik een collectors item gemaakt in dit kistje. Er zitten 3 jaargangen in, 2015, 2016 en 2017. En dit kistje kost €250. Maar dan heb je echt iets unieks in huis. Maar je kunt de fles dus ook gewoon loskopen, de grote flessen. En dan voel je even in Emirates business class. In business class zitten we toch in first class. In first class. Nee, maar Harry, het is echt, ik heb wel eens wijn onder een tientje bij me, maar ik denk voor de feestdagen, okay. In de kelder, Dalmau. Nou, het smaakt voortreffelijk. Ik kan het u aanbevelen. En kunt u dat nu bestellen, begrijp ik. Op de website bestellen en dan komt het helemaal in orde. Okay. En op is op. Bedankt.